Premier Rutte en minister De Jonge kondigden vanavond nieuwe maatregelen aan om de coronabesmettingen tegen te gaan. Jan Kloosterman van de RMU vraagt zich af of de maatregelen wel het door het kabinet gewenste effect gaan hebben. En baptistenvoorganger Johan Otten vraagt zich af welk perspectief de overheid nog heeft. Welkom bij Uitgelicht. Goedenavond. De nieuwe maatregelen zijn bekend. Vanaf zondag zijn alle niet-essentiële winkels vanaf 5 uur gesloten. De scholen blijven open. Straks praten we erover met Jan Kloosterman van de RMU en Johan Otten, voorganger van de baptistengemeente in Meppel. Maar eerst naar Urk. Contact nu met Kees van der Bos, burgemeester van de gemeente Urk. Goedenavond, meneer van der Bos. Goedenavond. En fijn dat u in onze uitzending kunt komen. Heeft u vanavond een nieuw perspectief kunnen ontdekken in de toespraak van meneer Rutte? Laat ik ermee beginnen, de beste mensen. Meneer Rutte, meneer De Jonge, die staan voor een hele moeilijke opdracht. Ja. Het zorgsysteem, dat nadert echt de grenzen van wat het aan kan. Dat zien wij hier op Urk ook. Op dat moment verwacht je maatregelen waarmee je zegt van hier kunnen wij daadwerkelijk de stijgende ziekenhuisopnames mee doen afnemen. En je kunt altijd discussiëren, is dit genoeg of is dit niet genoeg? Mm-hmm. Heel belangrijk vond ik de opmerking waar minister-president Rutte mee begon aan het begin van zijn speech. En hij legde de nadruk op, jongens, leven wij de basismaatregelen en de andere maatregelen ook daadwerkelijk na? Ja. En hij noemde het voorbeeld van de 50% van de personen die besmet zijn, die gaan testen, en de andere 50% die dat niet doet. En dat vond ik een hele cruciale opmerking. Mm-hmm. Ik denk op het moment dat wij de maatregelen zoals die er zijn daadwerkelijk na gaan leven, dat wij inderdaad een verandering in de besmettingscijfers, een verandering in de ziekenhuisopnames en uiteindelijk ook een verandering dus in het dodenaantal teweeg kunnen brengen. Ja, maar als mensen dat niet naleven, zeg maar, en de gewoontevorming weer de overhand neemt, moeten er dan niet stringentere maatregelen afgekondigd worden? Kijk, het betekent heel wat, hè, wat je aan beperkingen oplegt. Het betekent heel veel voor de individuele burger die in deze tijd, waarin gezelligheid toch een belangrijke rol speelt, ineens niets meer zou mogen. Het betekent heel veel voor ondernemers in de cultuursector, in de horecasector, die hierdoor hun zaak voor de helft op slot moeten doen. Ja. En dan denk ik, probeer het op deze manier en benadruk het naleven van die maatregelen. Mm. En blijkt dat wij onze verantwoordelijkheid niet nemen, dan zal je desastreuzer in moeten grijpen, harder in moeten grijpen. Ja, u zei het al, het aantal besmettingen bij u op Urk loopt op. Tegelijkertijd gaat uw jeugd de straat op zaterdagavond. Misschien eerst maar eens even een correctie. Op dit moment voeren wij de top 1 niet meer aan. En zie je bij ons het besmettingscijfer enigszins dalen. En daar ben ik tevreden mee. Ja. Want van de huisartsen en overal krijg je toch wel het signaal dat het systeem echt piept en kraakt en dat ze overbelast zijn. Tegelijkertijd hebt u gelijk, inderdaad, de jeugd die trekt de straat op omdat ze het oneens zijn met de coronamaatregelen. Dat leeft breder hier, dat leeft breder in Nederland. En dat is ook iets waar je enerzijds begrip voor moet tonen, want ik snap dat dat beperkingen met zich meebrengt, maar waarvan je anderzijds moet zeggen, dat uit je niet op deze manier. Ja, maar dan draagt het er niet aan bij dat om 5 uur straks alle winkels, of niet-essentiële winkels en andere gelegenheden dichtgaan. Want dan heeft de jeugd weinig verder te doen. De jeugd heeft weinig verder te doen inderdaad en ik vind dat we daar ook begrip voor moeten hebben. En ik hoop ook dat ouders een rol pakken om ervoor te zorgen dat ze wel iets kunnen betekenen voor deze jongeren. Mm. Tegelijkertijd is het zo, het rellen betekent natuurlijk, het gebeurt buiten, laat ik het zo zeggen. Het gebeurt niet in de winkels, et cetera. Dus die kunnen om 5 uur, voor zover zij het moeten, daadwerkelijk dicht en de supermarkten gewoon om 8 uur dicht. Ja. Tot slot nog even naar de kerken. Rutte zei van de kerken vallen niet onder de maatregel, kunnen gewoon open blijven. Alleen riep hij op om solidair te zijn met de 5 uur maatregel en dus niet meer middagdiensten te houden. Hoe gaat dat op Urk komende zondag? Ik vermoed dat dat niet op Urk zal gaan gebeuren. Tegelijkertijd vind ik ook, kerken hebben inderdaad een grondrecht, de vrijheid van godsdienst. Mm-hmm. Ik vind wel dat ze dat verantwoord in moeten vullen. En dat ook kerken na moeten denken hoe zij kunnen zorgen dat er voldaan wordt aan bijvoorbeeld 1,5 meter samenleving. Mondkapjes dragen, dat ze daarover nadenken. En ik vind ook dat kerken het eerder daarin moeten zoeken dan dat zij het moeten zoeken in 1 dienst bij wijze van spreken minder. Okay. Ik denk dat ze beter ervoor kunnen zorgen dat er gespreid personen naar de kerk kunnen gaan, zodat het besmettingsrisico minder is. Prima, dank voor uw toelichting. Kees van der Bos, burgemeester van de gemeente Urk.
In de studio Johan Otten, voorganger van de Baptistengemeente Meppel, en Jan Kloosterman van de RMU. Goedenavond, heren. Goedenavond. Even naar die niet-essentiële winkels, dicht om 5 uur. Wat betekent dat? Allereerst een teleurstelling, want het is weer terug bij af voor sommige ondernemers. Ja. In ieder geval in het gevoel ook, en dat is meteen het tweede. Je gaat niet alleen in het gevoel een stap doen, maar je gaat ook gewoon weer omzet missen. Mm. Ondernemers die dachten, we zijn er ook door, moeten nu weer een stap terug. En dat is gewoon heel erg zwaar. Voor sommige ondernemers zal het ook gewoon fataal kunnen zijn als het gaat om nog de levensvatbaarheid. Natuurlijk, de druppel die de emmer doet overlopen? Ja, natuurlijk zijn er wel maatregelen aangekondigd voor de financiële steun, gelukkig maar. Maar je zult het maar weer voor je kiezen krijgen. Mm. Per sector is dat nogmaals heel verschillend, hoe dat uitpakt. Maar er zijn ondernemers die het water echt aan de lippen hebben staan. En daar is dit gewoon een hele zware tijd voor. Ja, want we zitten al 20 maanden in deze crisis. Is er nog wel perspectief voor bijvoorbeeld die ondernemers? Ik vind dat een hele moeilijke. Ik denk als je kijkt naar de golven die we hebben gehad en de lockdowns. De eerste lockdown hadden we het perspectief van paniek. We zaten allemaal in hetzelfde schuitje. Ja. Tweede lockdown die we hadden. Toen hadden we nog het perspectief misschien van vaccinaties en wat dat zouden gaan doen. Nu zitten we in de derde lockdown die eigenlijk aangekondigd wordt. Mm-hmm. En ik vind wat dat betreft, als je kijkt puur naar de maatschappij, dan biedt de overheid weinig perspectief. Want tot hoever dit? Ja, Rutte zegt eigenlijk, het is ons gedrag. Hè? We houden ons niet aan de regels die ik voorschrijf. En ik kan mensen niet dwingen. Nee. Dus je kan alleen maar vragen of ze het willen doen. Ja. Merkt u dat ook? Nou, dat gedrag, ik denk dat je daarmee de bevolking heel erg hard over de vingers tikt, die toch al wel de laatste tijd behoorlijk haar best heeft gedaan. Ik denk dat dat niet heel eerlijk is. Een groot deel van de bevolking doet dat. Ja. Maar eerlijk is eerlijk, dat is wel een van de belangrijkste oorzaken. Wij doen dit met elkaar. Het is niet Rutte en de Jong alleen, al hebben zij leiding te geven. Wij doen dit met elkaar. En als we niet de basismaatregelen in acht nemen, de 1,5 meter hygiënemaatregelen en het testen, wat evident effectief is gebleken door die 1,5 jaar heen, dan is dit wel een gevolg daarvan. Maar of zij nu staan te mopperen of wij staan te mopperen op elkaar, dat helpt niet. U vraagt naar perspectief. Ik denk het wel. We hebben een hoeveelheid kennis inmiddels over het virus. En we weten wat wel en niet werkt. En of je nou wel of niet voor een vaccinatie bent, als we ons aan de basismaatregelen houden en goed testen en daarmee je verantwoordelijkheid neemt, dan doe je dat niet alleen voor de onbekende Nederlander, maar wellicht voor de familie thuis, in ieder geval ook voor collega's en al die werkers in de zorg die met die overbelasting te maken hebben. De ondernemers die nu weer hun winkel eerder moeten sluiten. Daar doe je dat ook voor. Ja, dat begrijp ik. Maar moet dan de boodschap niet zijn van mensen, dit duurt geen 3 weken, maar 3 maanden? Misschien nog wel langer. Dat raakt wel een zorg die bij de RMU leeft. Is dit niet een beetje pandemiepolderen? Meedijnen op de golven, omdat we wel zeggen, ja, we moeten ook niet te harde maatregelen doen, want we hebben met draagvlak te maken. Dat is zo. Mm. Maar door nu stevig in te grijpen, berp je misschien een dam op, misschien een wat grotere buffer, en hoef je niet telkens op en neer tussen hoop en vrees. Ja. Besturen is moeilijk, al die belangenwegen is moeilijk. Ik ben wel een beetje bang, eerlijk gezegd, dat we nu te veel op die golven meedijnen en daarmee mogelijk te weinig doen. Ja, want nu, meneer Otten, horen we weer van de scholen. Vanaf groep 6 moeten ze mondkapje op. Uw vrouw werkt, geloof ik, in het onderwijs. Klopt. Is dat te doen? Ik hoorde haar eerste reactie vanmiddag en ze was niet heel positief. Nee. Want kinderen, kleren, mondkapjes, gooien ze om zich heen, doen niet van een andere op. Ja, nou ja, weet je, op de middelbare scholen heb je natuurlijk leeftijdscategorieën waar kinderen, jongeren hun eigen verantwoordelijkheid ook makkelijker kunnen pakken. Ja. Ik vraag me af hoe dat op de basisscholen gaat. Ja. Ja. En Rutte zegt, die scholen die doen we niet meer dicht, want daar lijden die kinderen onder. Ja. Is dat waar? Ik ben daarin heel erg hoopvol dat ze dit op deze manier hebben aangepakt. Mm. Ik denk wel als we met vooruitziende blik en ook gekeken wat er in de afgelopen periode is gebeurd. Heel veel jongeren en kinderen hebben enorm te lijden gehad over het feit dat de scholen inderdaad dicht zijn geweest. Ja. En dat klassen en dat ze niet samen kunnen komen. Ja. Je raakt ze in een ontwikkeling. Ja, toch worden wel veel klassen naar huis gestuurd. Besmettingen onder kinderen is behoorlijk. Klopt, zo'n 20% zelfs van de besmettingen komt uit het primair onderwijs, voortgezet onderwijs. Die jongeren ontmoeten elkaar allemaal, worden misschien zelf niet zo ziek, maar gaan allemaal weer terug natuurlijk naar hun huizen. Maar onderschat ook niet het personeel. Hè? Als er geen personeel is, dan kan een school niet draaien. Mm-hmm. En de besmettingen ook onder personeel zijn fors, risico's ook. En dit, je zou kunnen zeggen, doe dan de helft van de school bijvoorbeeld achter het scherm en de helft van de school niet. Hybride. Ja. Nou, naast organisatorische problemen, wat betekent dat voor een docent? 1 oog in de klas en 1 oog op het scherm. Ja. Het is loodzwaar. Of kom ik weer met die korte, ingrijpender maatregel. Maak de kerstvakantie 4 weken.
Ja, die vraag werd ook gesteld, heb ik met een half woord meegekregen. Alleen dat duurt nog zeker 5 weken. Mm. En we kunnen die 5 weken wat dat betreft, als het daarvan af zou hangen, niet gaan wachten op een verlengde kerstvakantie. Ja. Dan zou je echt nu wat moeten doen. Maar ik ben wel blij, eerlijk gezegd, dat de scholen open blijven. Want daar zie je ook zo'n weging. Dat nu doen betekent voor jongeren, naast wat er al geweest is, een zodanige achteruitgang dat achterstanden verder oplopen. En ook thuis heel veel... Nou, er zijn heel veel thuissituaties ook niet altijd even geschikt voor thuisonderwijs. Ja. Personeel krijgt het daardoor op een andere manier zwaar. Ik denk dat die proportionaliteit, die impact van die maatregel, nu te groot is. Maar dan moet je wel andere dingen doen. Ja, daar riep Rutte nog toe op, hè? Die thuissituatie. Deze crisis werkt door achter de voordeur, zei hij. Precies, ja. Ja, als je kijkt naar niet iedereen heeft een veilige thuissituatie. Ja. Dat gaat zowel voor kinderen, maar ook voor volwassenen. En dat is heel spijtig. En je kunt niet achter de voordeur meekijken. En een plaats als een school is een veilige haven voor heel veel kinderen. Ja. Maar zouden we misschien iets meer dan als personen aan onze buurman of buurvrouw moeten vragen van... joh, hoe gaat het met je? Dat was ook de oproep vanavond met de persconferentie. En ik denk dat sowieso. En de hele coronapandemie hebben we ook binnen de kerken daartoe opgeroepen. Ja. We hebben ook het initiatief van niet alleen als kerken in Nederland met elkaar opgezet. Mooi. Daarom ook een heel mooi initiatief. Ja. Maar je merkt ook wel door de lange duur van de pandemie... dit soort initiatieven bloeien dan weer wat dood ergens. Ja. Ja. Tegelijkertijd blijft die schreeuwde wel. Kijk naar elkaar om. Ja. En ik denk, daarvoor zijn de netwerken die we hebben, zoals een kerk, maar ook de verenigingen waar we deel van uitmaken, zijn er zo belangrijk voor. Absoluut, ja. En als het gaat om die jongeren die nu niet naar school zouden kunnen op het moment dat het dicht zou gaan, weet je, er gaat nu al veel meer niet door. Hè? Die 5-uur-lijn, die maakt ook al dat heel veel verenigingsleven opeens helemaal stil komt te liggen. Wat is dan nog de plek waar jongeren zich sociaal, emotioneel kunnen ontwikkelen? Ja, en waar ze met elkaar kunnen zijn? Ja. Daar lopen grote achterstanden in als bijvoorbeeld de scholen wel dicht zouden gaan. Oké, we gaan even naar een sector die behoorlijk getroffen wordt. Want de harde klappen vallen opnieuw in de horeca. Restaurants en cafés moeten eerder dicht. Terwijl er relatief weinig besmettingen plaatsvinden op deze locaties. Contact nu met Leon Ripperda, eigenaar van restaurant Bij Ripperda in Overijssel. Goedenavond, meneer Ripperda. Goedenavond. Ja, wat betekenen deze nieuwe maatregelen voor uw zaak? Sluiting van de ene. Wij hebben twee horecabedrijven. Eén, dat heet restaurant Proeftuin van Salland. En dat restaurant dat heeft eigenlijk geen bestaansrecht na 5 uur. Dus, of tenminste bij een openingstijd tot 5 uur. En de andere is een brasserie gelegen aan een natuurgebied op Duur. Prachtig mooi. Gelukkig kunnen we daar nog wel enigszins blijven ondernemen. Maar zoals jullie ook gehoord hebben, is de 1,5 meter weer van toepassing. Dus de beperkingen zijn wederom enorm. Ja, want voelt u zich als ondernemer de berg op en nu weer een heel eind terugrollend? Ja, dit is werkelijk waar weer een achtbaan. Dit is echt die achtbaan waarin we zitten. Met ups en downs. Het houdt mij niet op, maar ik ben er zo misselijk van inmiddels. Ja, er werd ook opnieuw aangekondigd. Ja, we steunen in dit geval de horecasector vanuit de overheid. U heeft daar ongetwijfeld vorige keren ook gebruik van gemaakt. Is dat een druppel op de gloeiende plaat? Nee, zeker niet. Kijk, het enige nadeel is ook van de toespraak van de minister-president, is dat er geen concrete toezeggingen worden gedaan. Dus het is er een beetje omheen praten en zeggen dat we niet in de steek worden gelaten. Dat heeft hij dan met klem gezegd. Ja. Maar hij zegt dan vervolgens niet dat de horecasector en de theater en ook de evenementenbranche gewoon gesteund worden met een NOW-pakket die recht doet. Want voor uw beeldvorming, ik heb op dit moment gewoon 10 medewerkers in dienst. En die moeten gewoon de komende maanden betaald worden. En dat gaat niet lukken met alle feesten, partijen die inmiddels geannuleerd zijn, terecht geannuleerd zijn. Ik heb ook begrip voor al deze gasten die dat uit zorg doen. Dus ik ben ook absoluut niet gefrustreerd naar mijn gasten, maar echt naar de situatie. Maar dat daar dan vervolgens geen fatsoenlijk steunpakket op wordt toegezegd, dat vind ik onbegrijpelijk. Tot slot, hoe houdt u vertrouwen in de toekomst?
Door altijd weer te kijken naar wat wel. En bijvoorbeeld door thuis de kerstdiners, de kerstbrunches te kunnen verzorgen en te kunnen bezorgen. Ja. Dus van tafelkleed tot toet bij Brasserie op Duur en Proeftuin van Zalland zit je ook tijdens de kerst goed. En ja, weet je, dat soort slogans die proberen dan maar weer een beetje er tegenaan te gooien door maar positief te blijven en dat ook uit te blijven stralen. Ja. Daardoor blijf je met elkaar, met ons team, blijf je positief, want je moet wel. En er is gewoon geen keuze om bij de pakken neer te gaan zitten. Oké, sterkte daarbij. Leon Ripperda, hartelijk dank. Heel bedankt. Terug hier aan tafel, Jan Kloosterman en Johan Otten. Ja, deze meneer schetst eigenlijk een vrij uitzichtloos nabije toekomst voor hem. Ja, dat is wel te begrijpen. Want het is niet alleen sluitingstijden. Maar als je ook die anderhalve meter moet doen. Mark Rutte zei het. Een derde van de gasten nog. Dat betekent ook gewoon een derde omzet in heel veel gevallen. Ja, en daar word je niet vrolijk van. Wat wij wel van ondernemers hebben begrepen in de achterliggende tijd is dat de steunmaatregelen van de overheid grosso modo goed hebben uitgepakt. Er is altijd een roep om meer maatwerk. Dat snap ik ook. Het zou soms ook gewenst zijn, maar dat is moeilijk te organiseren. Maar dat wat de overheid heeft gedaan is wel adequaat gebleken, grosso modo. Het aantal faillissementen bijvoorbeeld is ook historisch laag. Ja. Je zult net de ene zijn die daar dan tussen wal en schip valt en niet gebruik van kan maken. En dat is natuurlijk niet alleen zuur, dat is gewoon heel erg triest. Ja, alleen wat ik net aan hem vroeg, van die achtbaan waar die in zit, van je lijkt vooruit te gaan, maar dan komt er weer zo'n persconferentie en gaat het weer finaal de andere kant op. Heeft u in uw gemeente ook ondernemers die daar mee te maken hebben? Zijn er inderdaad ook wel. Een groot gedeelte van mijn gemeente bestaat toch wel weer uit werknemers dan uit ondernemers. Maar ook daar merk je het. Mensen die opeens thuis komen te zitten, die de hele tijd heen en weer geslingerd worden, dan weer wel, dan weer niet. De hoeveelheid uren die tegenvallen. En ook mensen die daardoor financieel in de problemen komen. Mm. Ja, want de maatregelen zijn er wel, maar voor sommige mensen komt dat ook gewoon laat. Dat het nu nog niet duidelijk is, is vaak ook omdat dingen nog uitgewerkt moeten worden. Kun je zeggen, had men eerder mee moeten beginnen. Ja. Soms is dat ook echt wel zo, hè. Die kritiek is soms ook terecht, maar het is ook crisismanagement. Ja. Je wilt het ook zorgvuldig doen. Precies. Dat is altijd weer balanceren. Ja. Maar ik snap de behoefte wel heel duidelijk van deze ondernemer. Ja. De jongen zei van mijn stelligheid die ik soms poneer, trekt die crisis zich niks aan. Want er blijken opeens weer nieuwe varianten te zijn. Nu is er weer een nieuwe Zuid-Afrikaanse variant opgedoken in België. Wat doet dat met mensen als ze dat horen? Ik denk dat je in de maatschappij ergens wat verflauwing op dit moment. Ja. In de eerdere fases van de crisis, op het moment dat er een variant was, dan werd daar heel snel op gereageerd. Mensen, angst heerste heel erg. Ja. En je ziet nu ook wel een afvlakking van angst wat dat betreft. Hè. Het is niet meer zo van het is het heetst van de het heetst van de strijd of zo. Zeker een berusting, verslagenheid? Verslagenheid denk ik dat de beste. Ja, berusting nog niet eens zozeer. Mm. Maar die verslagenheid denk ik zeker wel. En mensen komen wat dat betreft in een soort van uitzichtloze situatie. Wanneer zijn we uit de pandemie? Ja. En alles wat we doen is crisismanagement. Dus ook op de korte termijn natuurlijk voornamelijk gericht. Wat is dan de stip aan de horizon? Vallen mij wel twee dingen bij op. Ja. Of tenminste twee dingen. Dat is dat zulke berichten, maar zo dat een relativering kunnen leiden van het maakt dus niet uit of zo. Want er komt toch wel een virus wat er weer doorheen door een vaccin heen gaat of door de maatregelen heen gaat. Ik denk dat dat niet terecht is. Nee. Het blijven zoeken naar goede, betrouwbare informatie om je eigen keuzes op te baseren is denk ik een verantwoordelijkheid van ons allemaal. En dat is er ook. Ja. Een tweede is dat uit heel veel van de vragen in de persconferentie of de verwachtingen van mensen ook lijkt te spreken, dat als wij de techniek maar goed in de vingers hebben, de medische techniek en medicijnen, vaccinaties, dat we het dan ook kunnen maken. Ja. Dit virus, de maakbaarheid. Ja, en dat is natuurlijk niet zo. En daarom is dat perspectief omhoog, dat er één regeert die gezondheid en ziekte in zijn hand heeft, maar ook de kennis en de inzichten kan geven om medicatie te maken, maar ons ook de moed kan geven om door te gaan. Ja. Ja, zonder dat perspectief gaat het niet, anders wordt het gewoon teleurstelling op teleurstelling. Ja, want vest op mensen geen vertrouwen, zou ik zeggen, maar en dat is niet alleen de jongen en Rutte aan te rekenen, ook de farmaceuten. Maar ook hoe wij zelf kijken naar het leven en ook hoe we kijken naar ziekte en tegenslag in het leven. Ja. En dat kun je elkaar natuurlijk niet even aanredeneren, maar dat doet wel heel erg mee in hoe we deze crisis beleven. Ja, is dat ook het perspectief wat we voor ogen moeten houden?
Dat denk ik zeker. Ja. In de kerken hebben we het daar ook voortdurend over. Tenminste, in onze gemeente wel, als ik voor mijn gemeente mag spreken. Waarin we het perspectief voor ogen houden. Er is iets wat verder is en verder reikte dan deze pandemie. Ja. En dat is een toekomst van hoop. En dan denk ik van, hebben we dat ook nog voor ogen? En een steeds minder groot gedeelte van onze maatschappij heeft dat voor ogen. Ja. Dat er meer is dan wat we op dit moment voor ogen houden als, als wereld. En dan denk ik, die boodschap van hoop, die mag klinken. Ja, tegelijk hebben we achterliggende maanden in kerkgemeenschappen ook een splitsing gezien, een splijting. Ja. Van dat mensen tegenover elkaar kwamen te staan. Klopt. En dat is heel spijtig. Dan denk ik, daarin mogen we als christenen ook een spiegel voorhouden. Waarin zijn wij wereldvormig geworden. Mm. En we zijn natuurlijk ook allemaal maar mensen. Ja. Maar we zijn wel mensen die een boek hebben, het woord van God. Ja. Ja. Waarin wij worden opgeroepen om te gaan voor de eenheid. Omdat het gebed van Jezus Christus zelf is. Ja. En dat is ongemakkelijk als je het niet eens bent. Dat is heel ongemakkelijk. Dan wordt het juist op de proef gesteld. Precies. Maar dat is ook wel, denk ik, de beproevingen die ons al zijn aangeschreven. En waarom Jezus zo erg en de apostelen ook benadrukken dat wij moeten gaan voor die eenheid. Ja. En dan denk ik wel dat er ook een gezamenlijke grond is. Kijk, of je nou bijvoorbeeld gevaccineerd bent of niet gevaccineerd bent, het je houden aan maatregelen en testen is voor beide groepen belangrijk. Ja. Maar wij hebben de slogan gehanteerd bij de RMU in de afgelopen crisis. Het is handen vouwen en daarna ze uit de mouwen steken. Mm-hmm. Of handen vouwen en daarna handen uit de mouwen. Ja. Omdat je beide nodig hebt. En dat is geen psychologische truc. Dat is echt omdat Psalm 91 reist voortdurend mee in deze periode. God regeert en ook zegt bij mij, dicht bij mij, onder mijn vleugels, daar is bescherming tegen de ziekte die rondwaart. Ja, toch blijft de jongen steeds hameren op die ongevaccineerde mensen, die 1,2 miljoen, die nog geen prik gehad hebben. Kan het zijn dat die groep zich ook schuldig gaat voelen? Van, ze hebben het steeds over ons en het wordt nooit opgelost als wij niet ons laten prikken. Ik denk het wel. Maar of je je schuldig gaat voelen, daar ga je ook een beetje zelf over. Hè? Ja. Ik denk dat we tegen iedereen mogen zeggen, de vrijheid die er nog steeds is om wel of niet een vaccin te nemen, is een groot goed. Mm. Laat je ook niet pressen en dwingen. Maar ga ook niet uit anti-reactie tegen een overheid zeggen, ik doe het om die reden niet. Mm, ja. Laat je informeren, zet voor jezelf de plus en de min op een rij en maak een keuze vanuit jezelf om wel of niet te vaccineren. Want dat een vaccin een positieve werking heeft en ook beschermt, dat is wel waar. Al is het niet 100%. Ik vroeg, de wijze waarop je dan met elkaar communiceert is wel van belang. Ik denk in een eerdere persconferentie was Hugo de Jonge degene die wel heel erg opriep van, ken je nog iemand die niet gevaccineerd is? Ja. Dat vond ik wel een gevaarlijke kant. En dan denk ik van, hebben we ook nog respect voor degene die uit overtuiging en goede redenatie zich niet laat vaccineren? Ja. En die zitten toch wel in de klem als je de kleur en de teksten van hem hoort. Ja. Ik heb er ook persoonlijk een keer met hem over gesproken. Het is een eigen overtuiging van hem, maar hij is ook bewindspersoon. Ja. En hij is buitengewoon veel in beeld. Ja. En dat doet iets met mensen. En ik denk dat het echt niet helpt om die tweedeling te vergroten. Nee. En als je dat onbedoeld wel doet, zul je daar toch je communicatie op moeten bijstellen. Ja, ik wil tot slot nog even naar die opmerking over de kerkdiensten. Die mogen doorgaan, zei Rutte. Maar hij riep op om solidair te zijn op zondagmiddag en dan de diensten even te laten voor wat het is. Gaat u dat doen? Nou, wij zitten zelf niet met middagdiensten. Dat scheelt dan. Die vragen hoeven wij onszelf niet te stellen. Maar het gaat verder dan dat. Want kerk ben je niet alleen maar op zondag. Mm. Dat ben je als goed is 7 dagen in de week. Ben je gemeenschap met elkaar. Ja. We hebben ook andere activiteiten die in de avonden plaatsvinden. Door de week bijvoorbeeld. Wat doe je daar dan mee? Ja. Onze kerkenraad moet zich daar nog op gaan beraden nu. Okay. Dat is nu nog echt wel even de vraag. Heeft u nog een boodschap voor aanstaande zondag die u nu al in gedachten heeft? Ik denk dat kerkenraden wel de boodschap van Rutte zich mogen aantrekken. Ja? Zonder dat ze direct in deze uitvoering mee hoeven te gaan. Oh ja, dat zeker. Ze hebben die ruimte, maar een solidariteit naar de samenleving is goed. Ik zie dat heel veel kerken dat ook doen. Mm. Door bijvoorbeeld met de helft van de gemeente samen te komen. Ja. Of door in het kerkgebouw die 1,5 meter letterlijk door de stoelen en de banken uit elkaar te zetten, te realiseren. Ik wil nog even naar die boodschap terug voor zondag. Heeft u die al in uw hoofd? Nou, ik denk dat de boodschap die we voor ogen mogen houden, Psalm 27, vers 1 mag zijn. De Heer is mijn licht en mijn heil. Voor wie zou ik vrezen? Ja. Als perspectief. De Heer is mijn levenskracht. Hij is de bron, hij is de basis van heel het leven. Voor wie zou ik angst hebben? En dat we mogen proberen om die cultuur van angst te doorbreken en onze verantwoordelijkheid te pakken en ons gezond verstand, wat we van God gekregen hebben, in te zetten. Mooie boodschap om mee te eindigen. Dank Johan Otten en Jan Kloosterman. Want dit was uitgelicht voor vandaag. Dank voor het kijken. Maandag bij Leven en Welzijn. Dan zijn we er weer. Goede zaterdag, gezegende zondag en graag tot dan.